telefoon. Telefoon. Het is Edith. Edith van KWW. Ja, neem op. Hallo? Ja, zijn we spelen luidspreker. Oh, luidspreker. Kooiboys, met Edith van Kindervakantiewerk Stramproei. Ik ben een beetje in paniek, want de Daltons... De Daltons? Dat is al Potverdomme! Ja, die hebben Pieter ontvoerd. En dan nog de gouden schatkist. En die moeten we terug hebben, want zonder gouden schatkist kunnen we ook geen kinderkermis vieren, dus... We hebben de schat van KWW, de kist. Oh, de kist Met de feestspellen. Kooiboys, je moet me helpen die Daltons te vangen, dus kom op, met z'n allen gaat het dus lukken. Ik ga er ook achteraan. Hoi. Wat doen we nog? Met de feestspellen van de kinderkermis. Pak de verkeerde. De pest! Wat de pest? Op! Naar de Dalton! Welkom bij deze extra nieuwsflits van KVW. De Kooiboys zijn nog steeds bezig met de jacht op de Daltons. Ze hebben al verschillende sleutels teruggevonden. De Kooiboys zitten de Daltons op de hielen. Hey, cowboy! Wat is er? Wat zie ik hier nou? Wel. Wat ligt hier op de grond? Een sleutel! Een sleutel! Van de kist! Dan zijn we zo op de spoor! Dan zitten ze op de hielen. Kom jongens! Niks! Hoi! Weet je wat? We gaan verspreiden. Jij die kan op, ik die kan op. Ja! Op zoek naar de sleutels! Hey, cowboys! Heb je het al ons gezien? Ik niet. Nee. Heb je nog sleutels gevonden? Ik heb hem niet gezien. Hey. Ik zie sleutel liggen. Mag jij hem, cowboy? Jazeker, cowboy. Dan moeten we die kant op. Kom! Ah! Yeah! Kom mee. De cowboys! We komen de cowboys, Joe! De cowboys! Hoi, gasten! Pak ze! Hoi, Fred! Pak die Daltons! Pak die Daltons! Kom mee, we gaan weer drinken bij Piet van het Saloon. Appelsap. Een appelsap. Dat klinkt wel lekker. Howdy, Pietje. We gaan hier zitten, boys. Oké. Piet, doe maar een appelsap. 3 appelsap. 3 appelsap. Hebben we wat verdiend, jongens? Maar we zijn niet dol. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Dankjewel. Proost. Rose. Piet, waar is je nieuwe hoed, man? Weet je goed? Ja. Oh, boys. Hebben we die Daltons nog steeds niet gevonden?
Ik zou niet weten waar we moeten vinden. Ik heb ook echt totaal geen idee. Overal gezocht, hè. Hey boys. I have actually a good tip for you. Oh. I saw laatst een wijze Indiaan. Maybe he knows what. He knows what? Maybe the Indian knows what. Then we have to go to the Indian. To the Indian. Drink our apple cider. Come on, boys. Hey, hold your hearts. Hold your hearts. Come on. Ha, ho. Hey, Indiaan. Wat ben jij aan het doen? Ik regendans doen. Om dit geluk, hè? Hey! Hoe doe jij dat? Ik dansen. Dansen. Zou die hier zitten? Ik denk dat Pieter hier is. Zou die hier zitten? Hier. Volgens de sleutels konden we hem niet vinden. De Indiaan, dat was de tip naar hier. De Indiaan. Ja. Wees op je hoede. De Daltons kunnen hier zijn, maar hopelijk ook Pieter. Kom. Oké, Nobody in there. 2, 1. Pieter! Pieter! Ja! We found him! Hoe is die? I am goed. Tuurlijk, kom. Ja. Is alles goed met jou? Yeah. We zijn er geen Daltons meer? Oké, come on. Daltons. Weg. We moeten terug naar de zaal. Hoe is het? Is het? Oh, stel niet de stand. Oei, oei, oei. Wat is het? Die kerst, nee, die kerst, dat. Jij wilt Judith teruggeven en dan moet jij de kerst hebben. Jo, maar dat ja dan niet. Je moet ook wel naar de kinderkamers komen. Oh, wat doen we nu? Ja, dat is... Oh. Oké. We gaan ruilen, jongens. We gaan ruilen. Jij krijgt je kist. Maar dan moet jullie het wel hier 3 euro steken. 3 euro steken. Nee, jij krijgt je kist alleen als jullie het hier steken. Oh, nee. Oh. Weg met KVW! Weg! Ja. Is het een zuivelmachine of zo? Nee, dat is niet. Oh nee. Zuiving. Pak de bom uit eraf! Is het een zuiving?
Nou Pieter, daar staan we dan op de kinderkermis. En hoe is alles gegaan? Alles naar wens verlopen? Ja, natuurlijk. Ja, goed, ik ben ontvoerd geweest door de Daltons en ik ben er gelukkig zonder kleerscheuren afgekomen. En gelukkig net op tijd door de Cowboys gered, zodat ik eigenlijk op tijd de kinderkermis af kon hebben. Kijk aan. Ja. En om terug te komen op de Daltons, hebben ze jou heel erg mishandeld of heb je goed te eten gekregen? Of? Nee, in principe hebben ze me goed verzorgd. Ik ben er zonder kleerscheuren afgekomen. Alleen ja, die ontvoering die ging nog wel ruw en ik kreeg nog een trap na en alles. En, dat was wel pijnlijk, maar voor de rest, ja goed, ik heb vastgebonden gezeten. Maar, Zijn er voor vanavond nog speciale dingen of momenten waar we zeker bij moeten zijn op de kinderkermis? ja, iedere groep die komt 1 keer aan bod en daarom wordt eigenlijk de kindervakantieweek afgesloten, zoals ieder jaar. Kijk aan. Nou, hartstikke bedankt voor dit mooie jaar en voor de organisatie van de kinderkermis en hopelijk tot volgend jaar. Graag gedaan. In een dorpje in Limburg, daar is wat aan de hand. De Daltons zijn ontsnapt en in het land. Het was zo lekker rustig, nu zijn ze voor het vluchten. Wat zijn ze nu toch weer van plan? Daar komen de Daltons, ze zorgen voor gevaar. Iemand ontvoeren, dat is zwaar. Kijk naar dit avontuur, maakt ze het leven zuur. Ze moeten terug achter slot en grendel. Daar komen de Daltons, ze zorgen voor gevaar. Iemand ontvoeren, dat is zwaar. Kijk naar dit avontuur, maakt ze het leven zuur. Ze moeten terug achter slot en grendel. Ze moeten terug achter slot en grendel.